liefde vanuit. Super, een applausje voor hun. Ze zitten toch, ja, dat is gewoon geweldig altijd. Hè. Nou, hallo. Alles goed met u? Ja, het is toch geweldig dat de vaste avond er weer is. Hè. En dan wil ik eigenlijk de prinses uitgenodigen dat er naar voren komt met zijn, hoe ze dat zo op zijn modern zeggen vandaag. Of vandaag, de atjes. De atjes, zo'n leuk woord. De atjes. En ik heb normaal immer de beetjes bij mij, van Benny en Bjorn. Maar nu heb ik de atjes. En onze prins Janne, de eerste, een applausje. Oh, kan je ook toch? Ja, sorry. Oh, Dylan. Zo, dan maak je mezelf wel wat moeilijk. Maar ik moet niet meer van trappen vallen en zo. Dus zet hem maar eens aan, want wat gebeurt er toch? Wat is er te gronden? Wat is er aan de hand? De rug en de schleier over het ganse land. De tijd is veranderd, hoe gaat weer naartoe? Twee vrouwen als voor je taal nu. Want de tijd is niet echt ideaal, alsof er nooit meer beter kan. En iedere dag dan horen veel journalen ik ook niet vrolijk van. En nu. En nu even geen gezeur, want het plezier schijnt voor de deur. En nu, de vastenavond lacht ons toe, wat er weer goed voor ieder is. Drom lief ik altijd optimist. We kunnen botsen ooit, luister ja, kom maar, hoi! En lukt het niet altijd, zo nu met wat dan wil. Bekijk dan de tijd is door een andere bril. Dat zulst we begrijpen, de tijd dat ze weer. En wat vinden van maken iedere keer. Geeft het goed afslag, dan lichaam zelf. Probeert de tijd gaat niks aan doen. En weer de tijd verknooien, zit weer de kloppen, kriegen weer ons eigen doel. En nu. Hoe rukt de tijd ons nu naartoe? En nu, nog even geen gezeur, want het plezier schijnt voor de deur. En nu, de vastenavond lacht ons toe, wat nu geen goed voor ieder is. Drom lief ik altijd optimist en gelukkig. En nu. Hoe rukt de tijd ons nu naartoe? En nu, nog even geen gezeur, want het plezier schijnt voor de deur. En nu, de vastenavond lacht ons toe, wat nu geen goed voor ieder is. Drom lief ik altijd optimist, wat nu geen goed voor ieder is. Drom lief ik altijd optimist. Dankjewel. En ik ga vragen ze dat mogelijk. Marie Zee, tweede achtereen, winnares van onze GVK nummer nog een even. Ja. En we willen die heel Gerrit, want u hebt zo bijna alles aan Marie Zee. Ja, bijna alles. Maar het feit van 2024 nog heet. En we willen lezen nog. Goed, kun je het programma maken? Ja, die Christen moet hangen met onze stadsprint. Kijk je wat de hijsje aan. Het bleupke van Stadsprint Janne.
Mariezee het werken van 2024. En was er dan nog niet dus kon verlegen, dan hebben we nog 3,5 dagen de tijd. En we hebben de stadsprins Jelle en de Makkenheim. Dus kijk, helemaal goed komen. Kijk, oh, je hebt de heisje gedaan van de stadsjugendpunt. Kijk, ze blijven helemaal in het protocol. Nou, en meestal dat je dan gedaan overhandigen aan de prins, zo is het dat hoort. En ook het werken van 2024. En ook in de pakken die kent de vaste loop van Mariezee niet misten. Ja, mag ik jullie even de Butemas als Abmans voor Prinsen en voor Mariezee.